Jawel. Dat ligt al heel mooi, hè? Ja. En je kan je ook zo De chauffeurs van de wijn betalen ons een plakje nemen, wij willen een €9 roede. Dat kan u denken gebeuren, joh. De chauffeurs van de plakje nemen op de trekker. Hallo. €9 roede. Dat zat er zo uit, Peversma. Jongen, jongen, jongen. Ja, weet ik. De chauffeurs betalen ons een plakje nemen, wij willen €9 bieden. Ja, de botsjongen Klaas, hè? Nee, want dan wordt dat net. Daarom. Voor een faillissement weet ik dat u bij bureau Benedictus aan het juiste adres bent. Ik haal je een shirt. Ja, dit komt Heb je McDonald's, eelt of wintertenen? Bonnie Kloosterman verzorgt voeten en tenen.